200 Cambuur supporters gaan al betiet op het dag in Amsterdam. Daarbij ik fans zonder kaartje of maar een stadionverbod. De politie wist dat. Ook tot Ajax-zieten van de hudde keren erop reageerde jongen. De inzet van politie en supporterbegeleerders is verhegen, maar net genoeg. De trein met Cambuur-fans uit Leeuwarden wie al in Lelystad aankeppelen omdat dronken fans vernielingsonrechten hielden. De trein hier veromstuurd worden moeten, maar de groep komt via Amsterdam Centraal Station in de binnenstad. Ook Ajax-supporters binnen in de stad. Na provocaties van de kant van Cambuur maar kwetsende spreekkoren, kan de politie maar correct voorkomen dat een groep van zo'n 100 Ajax-hooligans de Cambuur-fans onvalt. De Cambuur-fans worden naar de metro richting Arena begeleid. Die wordt onderwijs nog bekogelen en de metrochauffeur schat in dat het daarom beter is om op station Strandvliet te stoppen. Dat is dicht bij het Ajax Supporters Home. Treinvervier hier beter west om de supporters uit de binnenstad te vervieren in steeds van de metro. Want de trein stopt dichter bij het stadion en net vlakbij het Ajax Supporters Home. Daar escaleert de boel en er moet extra ME oproepen worden. Cambuur-fans provoceren Ajax-supporters en de politie. En Ajax-zieden smieten onder oren met stenen, flessen en een vuurwerkbom. De politie staat onder druk en moet de wapens loeken als de versterking komt. Zo'n 20 Cambuur-fans en gewoon politie's verwonnen. Als Cambuur-supporters onder begeleiding naar het stadion gaan, worden ze nog heel tijd bekogelen. Bij de ingang van het stadion is het dan zo'n chaos dat kaartcontrole net mogelijk is. Dat zou er nou al in de stad gebeuren moeten. Cambuur-supporters bezieken met geweld het stadion in te komen. Dan besluiten burgemeester en politie om geen enkele Cambuur-supporter meer in het stadion te laten. Er volgt nog een kwarte confrontatie met Ajax-zieten.